Bijna iedereen zou wel miljonair willen worden, dus ook grote kans dat jij oudejaarsloten koopt dit jaar. Maar wat is nou de kans dat je iets wint? Wat gebeurt er op het moment dat je wint? En wat zou ik doen als ik 30 miljoen win dit jaar? Die antwoorden krijg je in deze video. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Mijn naam is Ruud en op dit kanaal maak ik video's over persoonlijke financiën, investeren en beleggen en passief inkomen. En heb jij nog ideeën voor video's die ik in de toekomst moet behandelen? Laat het dan weten in de reacties onder deze video. Maar vandaag gaan we dus kijken naar de oudejaarsloterij. En zoals gezegd, bijna iedereen wil wel miljonair worden. En een grote kans dat jij dus een lot koopt, omdat 52% van de Nederlanders waarschijnlijk een oudejaarslot gaat kopen. Kijken we nou naar de oudejaarstrekking van 2016, toen zagen we dat er bijna 6,3 miljoen oudejaarsloten waren verkocht. Voor een omzet zorgde dat voor 137,5 miljoen. Kijken we nou naar de oudejaarsloterij van 2017, dan zien we dat er ongeveer 6 miljoen oudejaarsloten waren verkocht voor een omzet van 134 miljoen euro. We zien dus dat het aantal loten een klein beetje afneemt, maar dat ergens rond de 6 miljoen loten verkocht worden elk jaar. Dus dat is ook de verwachting dat het dit jaar zal gaan gebeuren. En je doet natuurlijk mee aan een loterij om uiteindelijk geld te winnen. Mensen zullen vaak zeggen dat ze het ook voor de goede doelen doen bij de postcode loterij en zo. Maar over het algemeen zullen mensen echt wel voor het eigen belang meedoen en dus om geld te winnen. De staatsloterij is namelijk zo'n loterij waar het merendeel van het geld wat binnenkomt verdeeld wordt over de prijzen. En zoals gezegd, de kans dat jij dus een prijs wint, dat kan ook dus een euro zijn of 5 euro, die is 51%. Mocht je nou kijken naar de kans dat je meer dan je inleg wint, dan is dat 3,3%. De kans dat jij een miljoen euro wint is 0,00038%. En de kans dat jij de hoofdprijs wint, dus in dit geval de 30 miljoen bij de oudejaarstrekking, die is 0,00024%. En dat is ongeveer dezelfde kans die je hebt, of eigenlijk pech die je dus zal hebben, om door de bliksem getroffen te worden. Nou, hoeveel mensen ken jij die door de bliksem zijn getroffen? Dat zijn er gewoon heel weinig. En dat is natuurlijk ook met dit geval. Hij valt gegarandeerd, de 30 miljoen. Eén iemand gaat die prijs winnen, maar de kans dat jij één diegene bent die hem dus gaat winnen, die is natuurlijk heel klein. Maar iedereen doet natuurlijk mee om toch, ja, ook al is de kans eigenlijk gewoon nul, toch een soort van afkorting te maken naar rijkdom en in één stap 30 miljoen op je rekening te krijgen. Mijn eigen ervaring is dat je ongeveer 30% van je inzet terug kunt verwachten in prijs gemiddeld gezien. Dus stel jij koopt voor 100 euro loten, verwacht dan dat je ongeveer 30 euro terugkrijgt. Er zijn namelijk altijd eindcijfers, zeker als je straatjes koopt, eindcijfers waar altijd geld op valt. Maar je moet gewoon het geluk hebben om af en toe dus iets meer te winnen. Zoals gezegd, je inleg terugverdienen, die kans is maar 3,3%. En daarom zeg ik dus ook, mijn ervaring is, een derde van je inleg, dus koop jij een lot voor 30 euro, verwacht dan ongeveer een 10 euro terug. Maar wat gebeurt er nu op het moment dat jij dus wel die gelukkige bent, als jij diegene bent met in dit geval een heel lot waar 30 miljoen euro op valt, dan gaan er een paar dingen gebeuren. Ten eerste, het bedrag dat je krijgt, die 30 miljoen, die is belastingvrij. Dit betekent dat eigenlijk je meer geld ontvangt, maar dat er nog 28% of 29% kansspelbelasting wordt berekend. Dan weet ik niet of in dit geval of de staatsloterij dat al inhoudt, dat jij dus 30 miljoen krijgt en zij de kansspelbelasting betalen, of dat jij meer dan die 30 miljoen krijgt, maar dat je gewoon daarna aangeslagen wordt van 29% kansspelbelasting. Uiteindelijk zul je dus netto 30 miljoen euro overhouden. Maar van die 30 miljoen kun je maar heel even profiteren of genieten, want al snel zul je zien dat je vermogensbelasting moet gaan betalen. Dit is zelfs al de eerste dag op het moment dat je het geld nog niet hebt, betaal je al 481.000 euro belasting. Dit heeft ermee te maken dat de oudejaarsloterij, zoals die de naam al doet vermoeden, op oudjaar valt. En dus eigenlijk nog in 2018. En dat betekent op het moment dat jij de prijs wint, 30 miljoen, sluit jij het jaar af met een vermogen van iets meer dan 30 miljoen dus waarschijnlijk. Dat wordt gebruikt dus voor de Belastingdienst om jouw vermogen te berekenen. Ze rekenen die 30 miljoen dus al direct mee. En als we dan gaan kijken op internet en we zien het... we vullen de 30 miljoen vermogen in. Dan zul je zien dat er een berekening uitkomt. En we zien daarop dat we 481.051 euro vermogensbelasting dan verschuldigd zijn. Enkele jaren geleden is hierover een rechtszaak geweest. Iemand die misschien de hoofdprijs heeft gewonnen of een ander bedrag. Maar in ieder geval die op de 31ste dus geld won. En die vond dat hij niet meteen hoefde te betalen. Omdat hij het geld nog niet ontvangen had. Nou, de rechter oordeelde uiteindelijk dat
eigenlijk de prijs op de 31ste aan jou toe wordt gekend. Ook al heb je het geld dan nog niet. Het is eigenlijk al wel jouw geld. Omdat het wel richting jouw kant op komt. En vandaar dat je dus ook op die dag al direct belasting moet betalen. En zo zul je dus zien dat voordat je dus 1 cent hebt ontvangen eigenlijk. Je al bijna een half miljoen euro moet betalen. En dat er eigenlijk dus nog maar 29,5 miljoen euro overblijft. Op het moment dat je de prijs wint. 29,5 miljoen is nog steeds een heel erg mooi bedrag. Iedereen zou wel blij zijn met 1 miljoen waarschijnlijk. Dus met 29,5 miljoen ben je helemaal tevreden, lijkt mij. Zelfs zou ik zelfs graag die 500.000 euro belasting betalen. Want dat betekent dat ik genoeg vermogen heb om die belasting te betalen. Dus het is eigenlijk alleen maar een pluspunt veel belasting betalen. Ook al zal het heus wel pijn doen om te zien dat je bijna 500.000 euro weg moet geven eigenlijk. Maar wat zou ik nou doen op het moment dat ik dus de hoofdprijs zou winnen en dus het geld ook direct in bezit heb? Nou, een van de eerste dingen die ik zou doen is een auto kopen. Zoals gezegd in mijn vorige video, een auto heeft me heel erg veel geld gekost. Een van mijn grote fouten voor mijn 30ste. Maar ik ben gewoon heel erg autoliefhebber. Ik vind auto's heel erg leuk, interessant, mooi. En waar ik graag naar kijk is een RS6 of een RS4. Zeker als ze een beetje getuned zijn door ABT, lijkt me een heel erg mooie auto om te hebben. En dat zou dan ook mijn eerste aankoop eigenlijk zijn. Verder heb ik niet direct veel aankopen die ik direct zou willen gaan doen. Ik zou uiteindelijk wel groter willen gaan wonen. Omdat ik nu een appartement heb waar ik overigens best wel tevreden mee ben. En zeker op dit moment voldoet aan mijn eisen. Maar ja, als je 30 miljoen hebt, heb je waarschijnlijk andere eisen en andere levensstijl die je hierop aan gaat houden. Al probeer ik mijn levensstijl niet te veel te veranderen. Want je zult zelfs zien dat mensen in Amerika zelfs die een loterij winnen ook heel erg veel kans hebben uiteindelijk weer helemaal arm te worden, zeg maar, omdat ze gewoon niet gewend zijn met het geld en zijn eigen heel erg rijk voelen en al heel snel zijn levensstijl, ja, heel erg omhoog gooien. En dan blijkt toch dat geld hebben heel anders is dan vermogend zijn, omdat je die mensen gewoon heel erg snel zijn geld opmaken en misschien na 5 of 10 jaar gewoon weer terug bij af zijn en weer moeten gaan werken. Dus probeer in ieder geval je levensstijl niet te veranderen, dat probeer ik ook. Dus voorlopig hetzelfde huis aan te houden, al zal ik wel na gaan denken over een huis wat ik graag zou willen. Iets groter, dingen die ik echt zou gaan willen, maar niet in één keer een villa van 5 of 10 miljoen euro kopen. Dat zie ik mezelf nog niet doen. Daarom hou ik het dus voorlopig alleen bij die auto. Wel zou ik mijn baan opzeggen op dit moment. Dat is niet omdat ik dat niet leuk vind, maar ik zou gewoon meer tijd willen gaan besteden aan mijn kanaal, een passief inkomen, aan de website eromheen, meer dingen daaromheen, ideeën die ik heb, dat ik fulltime daaraan ga werken in plaats van dat ik mijn uren werk, het werk wat ik nu doe. Maar dat is dus meer een zakelijk overzicht, dingen die ik dan leuk vind om te gaan doen en waar ik graag meer dingen in ontwikkel en mijn ideeën in kwijt kan. Dat ik daar mijn tijd aan besteed. In plaats van dat ik 38 uur voor een baas ga werken. Dat is eigenlijk de volgende verandering die ik zou gaan doen. En daarnaast zou ik natuurlijk met het geld dat ik heb gaan investeren. Dit kan zijn indexfondsen, specifieke aandelen. Maar ook aan vastgoed zat ik dan te denken. Ik woon dus in een appartementengebouw. En ik heb altijd al gezegd dat op het moment dat er iets vrijkomt en ik zou het geld hebben, ik graag appartementen hier zou kopen om vervolgens weer te verhuren. Of het appartement dat grenst aan de mijne erbij te kopen om het tot 1 appartement te maken. Lijkt me ook wel mooi dat ik een groot penthouse heb. Dan zou ik zelfs misschien niet eens hoeven te verhuizen. Dat is nog het beste misschien wel. En dat zijn eigenlijk de dingen die ik zou willen doen. Dus direct voor mezelf. Dus een leuke auto kopen omdat dat gewoon een beetje een beloning is voor jezelf. Maar voor de rest vooral veel investeren. En toch ook zorgen dat je het vermogen wat je dan hebt, die 29,5 miljoen, dat je dat op de lange termijn vol kunt houden. En dat je daardoor de levensstijl langzaamaan omhoog schroeft. Maar dat je ook die levensstijl aan kunt houden. En niet dat je over 5 jaar denkt van, oh, 30 miljoen was toch wel best snel op eigenlijk. Dan moet ik weer gaan werken. En dat zou betekenen een hele stap terug. En dat wil je niet. Je wil juist je rijkdom behouden, je vermogen opbouwen en leuke dingen doen. Dus mijn prioriteit zou dus liggen bij het behouden van je vermogen. En wel natuurlijk genieten van de leuke dingen en het geld dat je hebt. Maar niet overdreven. Met niet te overdreven krijg je natuurlijk wel dat je bepaalde dingen gaat doen. Je huis verbouwen, auto kopen. Mensen zullen merken dat je geld hebt. En dat is natuurlijk altijd een heel moeilijk punt, lijkt me, bij zoiets. Op het moment dat je geld hebt, heb je in één keer heel veel vrienden erbij. Nou, ik zou natuurlijk wel denken aan de vrienden en familie die ik nu heb, om die wat te schenken. Maar het is niet zomaar dat ik zomaar geld uit zou gaan delen. Ik zou juist gaan kijken van hoe kan ik ze op een waardevolle manier eigenlijk helpen in plaats van zomaar geld geven. Want dat zul je vaak zien dat dat snel opgaat. Maar bijvoorbeeld hebben ze schulden die ze af kunnen lossen zodat ze dat ik daarmee kan helpen. Kan ik ze helpen bij het extra aflossen van zijn hypotheek. Dan geef je ze niet direct geld
wat ze uit kunnen geven, maar eigenlijk investeren ze meer in zijn huis, waardoor ze meer ruimte overhouden maandelijks. Dat lijkt me een heel goede investering en een schenking aan iemand. Maar ook vrienden en familie helpen met ideeën die zij hebben. Bijvoorbeeld financieren om iets op te starten. Misschien hebben ze ideeën om een bedrijf op te starten, dat ze daarmee kunnen helpen. Of hebben ze kinderen dat ze kunnen investeren voor de toekomst. Dat soort dingen. Ik zeg maar niet direct 100.000 euro overschrijven naar je vrienden. Maar juist zorgen dat ze schuldenvrij worden. Financieel onafhankelijker zijn. Dus dat ze meer geld van waar ze gewoon voor werken met de salaris, daar meer van overhouden en daar meer leuke dingen mee doen, in plaats van een ton overmaken. En je zult merken dat ze snel een nieuwe auto kopen, het huis een beetje verbouwen, een vakantie doen en een jaar later is het geld ook op. Dat lijkt me dus geen verstandige keuze en dat zou ik dus niet doen. Maar ik zou natuurlijk wel de mensen om me heen wel een beetje willen betrekken in mijn vermogen, maar niet overdreven en in ieder geval op een waardevolle manier. Tot zover deze video. Hopelijk vond je het een leuke video en heb je er wat van geleerd. Of in ieder geval wat opgestoken van wat de kansen nou zijn dat jij miljonair wordt. En ga je misschien nadenken over wat jij gaat doen als je 30 miljoen zou winnen. Laat het ook weten in de reacties onder deze video. Hoe jij daar tegenaan kijkt en wat jij zou doen met bijvoorbeeld 30 miljoen. Of misschien is het 1 miljoen euro. Laat het dus weten. Vond je het een leuke video? Geef dan even een duimpje omhoog. Vond je het wat minder? Geef even een duimpje omlaag. En laat ook altijd weten waarom. Dan kan ik altijd nog mijn video's verbeteren. En dan zie ik jullie graag in de volgende video weer terug.